Hij is doof en hij is blind. Ik weet net wat er met die man is, maar hier zit wat achter. Hij luistert net naar u. Het zit ze heeg, de Wietmassemus. De starre houding van benammen burgemeester Hajo Apotheker. Het wantrouwen is grut. Ik vind dat Hajo Apotheker gewoon zijn zin doordramt. Meneer burgemeester vaart verder. En dat wil ik dan nog wel even kwijt. Het begrip burgervader. In dit geval, ja, als dit zijn erfenis is, dan wordt hij dat nooit. En dan blijft hij gewoon de meester van de bovenklas die iets waar je naar moet luisteren. Dat is het verhaal. En er is maar één vraag wat mij bijzonder bezighoudt. Waarom dat meneer de burgemeester zo verschrikkelijk dat AZC hier in Kleester in Witmarsum hebben? Op de sit-in komen mannen strietig aan. De sfeer is goddelijk. Er komen wel 2 malen, maar net de meest florissante teksten. Dat binnen geen Wietmarsumers en die krijg ik te jaren dat ze net echt welkom binnen. Hoe welkom sprutsen? Vlechtelingen binnen dat wol. Maar net op dat plak en net 200. Domwenners bent er nog een keer heel duidelijk oer. Ze hebben, zat ze sissen, ondervinding. 21 jaar geleden, 14 jaar lang. Dus nu weer en dat wil ik niet meer. Ik heb geen achtertuin, ik moet hier voor in de tuin zitten. Er is daar neer te dwan. Ze staan hier altijd voor onder dik. Vind ik ook niet erg. Maar dat rent dag in, dag uit rent dat. Nou, dat willen wij niet meer. Ik heb geen ruimte meer tussen mijn tuin en het speelveld en die 200 mensen die daar dreigen te komen. Dus dat betekent dat ik ze echt in mijn tuin heb. We willen allemaal opvang, dat wil ik ook. Alleen niet in een dichte dorpskern, zo naast bij mensen achter in de tuin. De sit-in is vooral van omwenners. Zo hoop je dat het wat opsmiet. Nijwieke praat Rio Wietmarsum en de opvang. Maar als het van Tuten doet, ik weet het net. Maar ik hoop het wel en ik hoop het van harte. Want dit kan echt niet. Dit is echt buiten proporties wat ze hier nou doen.